Goedenavond, het is zondag 19 maart en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Dit weekend zijn 10 striptekenaars de uitdaging aangegaan van 24 uur achter elkaar striptekenen. In die tijd moesten ze in Cultureel Instituut Toonbeeld in Terneuzen 24 pagina's maken. Michael Niemeyer uit Kloosterzande was een van de tekenaars. Het is gewoon leuk om te doen. Gewoon een beetje de uitdaging opzoeken en een beetje de gezelligheid met elkaar als tekenaars onder elkaar, zeg maar. Wat doet het voor je creativiteit? Ik kan me zo maar voorstellen dat op een gegeven moment dat je denkt van ik wil gaan slapen. Ja, die momenten die zijn er wel geweest, maar dan is gewoon een blik energie erin en nog een kopje koffie extra. En dan gewoon door blijven zetten en door je moeheid heen proberen te breken. Normaal gezien zou Niemeyer 2 keer zo lang bezig zijn geweest met 24 pagina's, dus het was doorwerken. Initiatiefnemer Ramon de Nenny uit Middelburg hoopt met de tekenmarathon ook aandacht te vragen voor de nog op te richten Zeeuwse Stripacademie. We zijn dat aan het bestuderen. Maar ik vind het wel leuk om daarmee te gaan werken, omdat strips eigenlijk alles in zich hebben. En je kan verhalen schrijven, je kan tekenen, maar je kan ook je ontwikkelen naar gaming of weet ik veel wat. Je kan starten bij striptekenen en dat kan dan alle kanten uit. De tekenaars gaan de komende tijd hun marathonverhalen verder afmaken. Vanaf 13 juni worden ze allemaal tentoongesteld in de passerelle in Terneuzen. De Zeeuwse roots en blues band Champagne Charlie stopt na 35 jaar. Vanmiddag gaven ze voor familie, vrienden en fans een afscheidsconcert in de Spot in Middelburg. Volgens zanger Chef Hermans een emotionele dag. Het begon eigenlijk toen we hier binnenkwamen. We kregen hier in de Spot champagne aangeboden. Nou, dat is natuurlijk geweldig dat je op zo'n plek op zo'n manier ontvangen wordt. En dan ben je hier en dan alles wat je nu doet, dat doe je voor de laatste keer. Dat besef je pas als je hier bent eigenlijk. 35 jaar. Samen in één band is een lange tijd. En volgens Hermans komt dat vooral door de muziek. De muziek die we toen speelden, spelen we nu nog steeds. Na inmiddels meer dan 40 jaar of bijna 45 jaar. Dus eigenlijk is ons geheim is een beetje van, we zijn eigenlijk altijd de muziek trouw gebleven waar we in het begin door geraakt zijn. En die muziek heeft ons nooit losgelaten. En elk liedje wat wij spelen kan ook een man met een gitaar alleen doen. Dat is de basis. Alleen wij kleuren dat in met meerdere instrumenten en met meer bandleden. De bandleden maken zich in ieder geval geen zorgen om dat bekende zwarte gat. Het zwarte gat bestaat niet. Ik bedoel, het zwarte gat is iets wat bedacht wordt. Kijk, je bent zelf muzikant en jij bent ook muzikant. Dus je weet, dat blijf je gewoon doen. Dan misschien niet op deze manier, maar op een andere manier. Er is altijd weer een andere manier om muziek te maken. Hallo, daar ben ik met mijn koffer. Koffers, koffers en nog eens koffers. Maar liefst 2000 zijn er nodig voor het nieuwe museum Phoenix in Rotterdam, dat volgend jaar de deuren opent. Een doolhof van oude koffers is onderdeel van het museum dat over migratie gaat. Vandaag konden mensen op verschillende plekken in het land hun koffer met verhaal doneren. Waaronder in het oude stadhuis van Middelburg. We hebben echt tientallen koffers ontvangen vanochtend. Het was meteen heel druk, dus daar zijn wij heel blij mee. Dat is de koffer van Tante Beb. En Tante Beb stierf in 2008. En ik was bij haar en ze zei, hier, jij krijgt deze koffer. En die koffer was zwaar en ik deed hem open. En toen zat daar een babypop in, een hele zware, levensechte babypop. En mijn tante was ongetrouwd, dus ik was heel erg verbaasd dat er een babypop in zat. En dan bleek te zijn dat ze in Nieuw-Guinea had ze de zuigelingenzorg opgezet onder de Papua's. Dus dat is het verhaal. De koffers, soms al decennia oud, liggen vaak op zolder te verstoffen. Maar dat betekent niet dat afstaan altijd makkelijk is. Ik zie de tranen in hun ogen, soms ook met een lach. Het is een soort verwerkingsproces, denk ik, voor veel mensen om eindelijk hun verhaal te kunnen doen, de koffer af te staan. En dat is heel mooi, want zo bouwen we samen met een hele grote groep mensen in Nederland aan een museumcollectie. Ik vind het moeilijker dan ik dacht gisteren. Ik denk, oh jee, ja, nou gaat Tante Beb toch wel echt weg. Maar het was een ontzettende reislustige vrouw. En ik denk dat ze heel erg vereerd was. En er is natuurlijk ook nog sportnieuws. Stefan, wat zit er in je uitzending vandaag? Straks in de uitzending aandacht voor korfbal. De beslissende wedstrijd tussen Fix uit Oegstgeest en Top uit Arnhemuiden blijft Top
in de Korfbal League 2 of niet. Daarnaast aandacht voor wielrennen, de start van het Zeeuwse wielerseizoen met het criterium in Oud-Vossemeer. En aandacht voor atletiek, de Zwinstedenloop in Sluis. Tot zo. We hadden vandaag in eerste instantie te maken met enkele buitjes en wat regen. Maar in de loop van de ochtend werd het droog en kwam de zon nog even tevoorschijn met enkele opklaringen. Zoals hier op de foto is te zien die in Domburg is gemaakt eind van de ochtend. Daarna werd het toch al gauw weer bewolkt met een wind die naar het westen draaide. En zo verliep eigenlijk de rest van de middag bewolkt, maar wel droog. En een wat lagere temperatuur dan de afgelopen dagen tussen 9 en 12 graden. Vanavond en vannacht is er ook veel bewolking, af en toe een opklaring en het blijft droog met minimumtemperaturen rond 5 à 6 graden. Morgen krijgen we weer wat meer bewolking en af en toe wat regen of een bui. En wellicht ook af en toe even een waterig zonnetje. Het wordt ongeveer 11 à 12 graden bij een vrij krachtige zuidwestenwind. De komende dagen hebben we ook wisselvallig weer door de nabijheid van lage drukgebieden. De wind neemt toe naar vrij krachtig tot krachtig en het regent van tijd tot tijd of we krijgen te maken met buien. De maximumtemperaturen liggen erbij rond 12 à 13 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.